kijkers en welkom weer op een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Wim de Remus. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hieronder niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan blijven jullie op de hoogte wanneer er een nieuwe video online gaat komen. Het is nu al 12:30 s'nachts. Ik heb redelijk wat op mijn website bezig geweest nog na de livestream. Ik heb ook nog 2 vlogs in elkaar gestoken. Zowel die van mij als die van Bea. Dus die van gisteren. Dus, en daarbij heb ik dan ook nog vandaag al eens even gekeken op mijn website. psychotv.be ga ik nu. Dus ik heb 2 topics daar nu openstaan van de Trivia Pursuit vragen deel 1. Dan gaat binnenkort ook nog een deel 2 komen. Want ziet dat ik ben nu ook nog de oude vragen, wat ik van vroeger ook nog eens heb gesteld in mijn vroegere vlogs. Kijk, dat is nog een hele stapelke. Daar ben ik nu ook nog aan het invoeren op mijn website. Zo heb je ook al 1, 2, 3, 4, 5. Oei, ik zie nog een foutje. 5, ja, maakt niet uit. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 35, 36 vragen al van deel 1 staan online. 36. En dan heb ik nog een topicsje vandaag ook nog aangemaakt. Zijn die van allebei van vandaag? Ja, die zijn allebei van vandaag. De oude vragen en antwoorden, daar staan er al. Daar heb ik ook al opgeteld. Al 102 vragen en antwoorden online. Dus als jullie sowieso al Trivia Pursuit willen spelen, pak mijn vragen op mijn website en ja, gebruik die. Dus, En elke dag, ik kan je al 1 ding zeggen, elke dag komen er nieuwe bij. Zo ga ik nu naar mijn hoopje toe. Pak ik opnieuw weer al 2 kaartjes. 1, 2. En die ga ik dan weer al integraal voorlezen bij, voor jullie. Voordat ik nog ga slapen. Dus ja, ik ga direct slapen. Oké, in welke pretpark klaagt Hollebolle Gijs voortdurend dat hij honger heeft? In welk pretpark klaagt Hollebolle Gijs voortdurend dat hij honger heeft? Welk piraat beleeft stripavonturen in het laatste nieuws? Dat was van vroeger nog, hè? Dat. Ik weet niet of dat er nu nog altijd is, ja of nee, ik weet het niet. Welk piraat beleeft stripavonturen in het laatste nieuws? Welke trio had als leuze 1 voor allen, allen voor 1? Welke trio had als leuze 1 voor allen, allen voor 1? Welke automerk is altijd herkenbaar aan het leeuwtje? Welke automerk is altijd herkenbaar aan het leeuwtje? Hoe heet het Antwerps aquarium waar je onder de haaien kan doorlopen? Hoe heet het Antwerps aquarium waar je onder de haaien kan doorlopen? Hoe heet een skateboard zonder wieltjes om op sneeuw te glijden? Daarom dat ik ook altijd 2 keer herhaal dat het te goed duidelijk is. Hoe heet een skateboard zonder wieltjes om op sneeuw te glijden? Welk land is het meisjeslaarsje van Europa? Welk land is het meisjeslaarsje van Europa? Welk filmheld krijgt het nummer 007 of 007 ten teken dat hij gerechtigd is te doen, doden? Welk filmheld krijgt het nummer 007 ten teken dat hij gerechtigd is te doden? Van welk land was Cleopatra de laatste koningin? Van welk land was Cleopatra de laatste koningin?
Welk teken herinnert je aan een diepe wonden? Welke teken herinnert je aan een diepe wonde? Welk soort oven verwarmt gerechten met zeer korte radiogolven? Welk soort oven verwarmt gerechten met zeer korte radiogolven? Met welk deel van zijn hoofd kon Chinees Li Jian Hai 50 kilogram bakstenen opheffen? Met welk deel van zijn hoofd kon de Chinese Li Jian Hai 50 kilogram bakstenen opheffen? Ik zal zeggen, veel succes en dat de beste mogen winnen. En deze vragen komen ook nog sowieso nog integraal op mijn website terug. En nu ga ik ook nog de vragen en antwoorden geven van de Trivial Pursuit vragen die van gisteren. Dus ik ga gewoon één keer de vraag stellen en daarna geef ik de antwoord. Oké. Hier gaan we. In welk taal betekent kunststreek Riviera? Italiaans. Wat eet Bugs Bunny het liefst? Natuurlijk wortelen. Waaruit bestond de onoverwinnelijke Armada? Een oorlogsschepen of schepen. Welk dier dragen mannen om de hals? Een das. Wat doet inox niet dat gewoon ijzer wel doet? Roesten. Tegen wie zou Kim Kleisters tijdens de Hopman Cup haar zogenaamde love game spelen? Leighton Hewitt. Welke Canadese stad is de grootste Franstalige stad na Parijs? Montreal. Welke strip. Wacht, ik ga dat zo doen. Welke stripserie naast Triggy maakte Don Laurens wereldberoemd in België? Storm. Hoe heette de Bijbelse vader van Kian en Abel? Adam. Welk verticaal transportmiddel voor passagiers plaatste Otis als eerste in New York in 1857? Een lift. Welke man bestaat uit bevroren H2O? Dat moest een sneeuwman zijn. Welke kleur van de skipiste is de moeilijkste? Natuurlijk, kleur zwart. Wel, voor de nieuwe vragen veel succes en hopelijk hebben jullie ook de juiste antwoorden gegeven, wat ik ook heb gezegd bij deze vragen. Deze vragen die moet ik nu wel op een andere plaatje even leggen. Waarvan, dat wordt dus dan deel 2. Dus iedere week gaat er dan een nieuwspostje komen, ook op mijn website. Dus ik ga dat zo goed mogelijk proberen ook elke maandag te doen. Dat ik alle vragen op een dag kan een dag uitkiezen. Dat ik elke vraag die ik al heb gesteld in mijn vlog ook integraal op mijn website ga zetten. Bij deze, dan weten jullie dat. Dus ik ga nu slapen. Ik zie jullie allemaal straks terug na mijn korte break van slapen. Dus ja, want het is nu al 20 voor 1 s'nachts. En ik zit hier nog altijd te babbelen, te babbelen, te babbelen. Ja, voor een goede lange vlogwereld te krijgen, hè, bij deze. Ik zie jullie allemaal straks terug. Tot straks. En voor nu ga ik lekker slapen. Als ik jullie al hoor zeggen van, jawel, slaap wel, Psycho. Zo Dankjewel. mensen, ik ben hier aankomen bij Verano Summer Bar, of beter gezegd ijssalon. En Jurgen heeft ook al wat decoratie erbij gedaan. En dan ga ik jullie ook eens laten zien. Echt waar, het gaat heel mooi zijn. Daarom dat ik nog eens even ben afgekomen om nog eens wat beelden te schieten, ook om jullie nog wat mooiere gedachten te geven. Allee, veel plezier. Hier al de eerste verlichtingen.
schoon. Heel schoon. Hier kun je een ballen kopen. Kijk, hier allemaal komen kopen hier bij Jurgens Christmas House, of beter gezegd bij Verano. Het is wel een masker verplicht. Kijk eens hoe mooi de decoratie al is. Kunnen aankomen hier bij de circuit van Zolder, maar gewoon op de parking komen staan voor even familie te kunnen gaan komen kijken en zo knol, noem maar op. Ja, het is weer een hele rustige dag geweest. Ik heb ook bezig geweest op de chat. De chatroom ben ik helemaal aan het hermaken. Tot zo zeggen, alle channels krijgen nieuwe rechten toegewezen. En iedereen gaat zijn rechten dus even delete zien gaan. Behalve de Psycho Superfans, die hun rechten gaan dus kunnen behouden. Dus iedereen, maar ook echt iedereen. Ik weet dat heel veel mensen van mijn Discord, op mijn Discord server, ook naar mijn video's kijken. Er gaat ook een postje gaan staan, like this post. Dus alle mensen die dan op de Discord server zitten, moeten die postje even aanvinken. En als iedereen dat heeft gedaan, dan verdwijnt ook dat postje. En dan heeft ook iedereen zijn rechten terug. Dus als je ene keer die postje dan aanvinkt met een blumpje, dus een duimpje omhoog. Dan krijg je volledige uw rechten terug. Dan kun je ook terugchatten op de chatroom van mij. En die ook van Bea. Dus de Bea chatroom kun je ook vinden. Ook allemaal in de description. Vind je dat allemaal terug. Waarom gaan we zo'n drastische maatregelen nemen? Omwille van, wij willen wat controle terug wat hebben over de chat. We gaan ook kijken als we de volledige chatroom, dus de categorie chatroom, we gaan die helemaal herindelen. Dus al de postjes, jammer genoeg, die gaat niet de prullenbak in, maar dat gaat naar een oude topic toe. En dat gaat old noemen en dan kunnen jullie alleen maar dan nog maar terugkijken, bekijken. Dus tegelijk ook de YouTube-filmpjes en al. Die worden allemaal niet verwijderd, maar dat wordt een old categorie. En bij die old categorie kun je niet meer reageren. Dus daar komt een nieuwe chatroom. Daar komt een nieuwe super fan room. Bea chatroom. Bea Q&A. Psycho Q&A. Dus het gaat wat iets beter georganiseerd worden en ondergedeeld worden. Mijn schat gaat ook aparte regels krijgen hoe zij het dan wilt en hoe zij het in haar ogen ziet van oh, zo wil ik wel dat de chatroom bolt. En zo gaan we dat ooit dan proberen integreren ook dan voor haar, dat het ook voor haar dan heel leuk kan blijven.
En ik zie soms zo wat geflikkergender. Ah nee, dat zien jullie dus niet. Nee, dus bij deze ja, is niet zo'n lange vlog. Alhoewel, ik ga een. Nee, dat gaat dus ook niet. Want mijn laptop is plat. Ouch. Nee, dus. Ik ga de vlog beëindigen. Ik denk. Er komen altijd zoveel auto's aan. Hè. Kijk, daar komt weer alleen een aan. Hè. Kijk, hè, kijk. Hè. Ik sta gewoon op een parking. Hè. Wat een parking van Circuit van Zolder. Er komt toch zoveel volk hier nog door. Hè. Maar ja, bij deze. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan blijven jullie op de hoogte van de nieuwste video's die online gaan komen op mijn YouTube kanaal. Met deze. En ik hoop dat jullie ook de nieuwe intro mooi vinden. Laat het hieronder in de reactie weten. Want ik ga deze nieuwe intro als normaal gezien in gebruik genomen op deze vlog. Hopelijk toch. Zo niet, dan is het voor morgen. Dus dan verwachten jullie nog een nieuwe intro. Oké, yay! Nog eens een nieuwe intro. Maar daar ga ik ook nog wel iets over zeggen over de intro. De... Als jullie kijken naar andere kanalen, die veranderen niet om de vijf goed van een intro. Nee. Dus bij deze ga ik die ook weer al even laten afspelen, een paar maanden. En dan ga ik weer al op zoek naar een nieuwe intro. Dus bij deze, dan weten jullie dat. Dankjewel en tot morgen. Ciao. Yo, bye bye.